Let ook vooral op de enorme spiegels, links en rechts op het trekkertje. Goedemiddag. Hallo. Dat had je niet gedacht. Ik weet niet wat de bedoeling is. Ja, wij ook niet. Wij doen ook maar wat. Oh ja, dat is prima. Nou, werd je toevallig weer bezien? Nee, Nee? Kijk je wel eens naar L1, hier af en toe. het programma Onderweg, Ja. waarbij we door de ganse provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken, dat is een mooi plekje of toch Ja. zie je wel eens een leuk verhaal bij je kunnen huren. Oké. Dan proberen we met die mensen een gesprek aan te knopen en dan levert dat Duk hele mooie verhalen op. Oké. En dan zogen we, wie noemt je het zelf, dit? Een beetje godsdienstelijk gezegd, de aardsparadijs. Nou, Ja. dat vind ik, ja. Dat past er wel bij. Ja. Dit is ook aardse paradijsje. Ja, zo'n beetje wel, ja. Dat is eigenlijk van mijn schoonvader geweest. Ja, die is erachter nog bezig. Oh, dat is schoonpap. Ja. Dus, Maar heb jij dat dan overgenomen? ja. Ah. Ja. En hoe lang heeft die goede man dat gehad? Hey? Even kijken. 18 of 20 jaar, zoiets. Dus er is min of meer vergroeid met dit lepje grond. Ja. En wie oud is ze inmiddels? 80. 80. Ja. Dan is dit denk ik wel redelijk veel een beter halve nog. Uh-huh. En toen kwam je in beeld als ziende Schoonzoon. je eigenaar. Schoonzoon. Ja. Ja. Toen zei je van, dat zou ik wel over willen nemen. Ja, ja. Is dit nou... Is dit Amerika? Zerum? Is het 3D op punt? Ah! Dus Zo'n beetje. Amerika, Zerum? Meertrek. Ja, ja, Kronenberg zeggen wij. Oh ja, want de kant doet het kunst Ja. in de Kronenberg, hè? Juist. En die best van de Kronenberg. Nee, ik kom van Oors. Oh, Ja. oh hoe het staat. Nee. Nou ja, vergeleken met die dorpen hier omheen is Horst groot. Ja. Ja. Dan moeten we nou een grip voor. Oh. Aan de Maas. Ja, Tussen de plaggenhouwers. inderdaad. Ja. Ja. Hé, maar dit is wel echt een ding. Ja, dit is wel, ja. Ja, zeker in deze tijd, hè. Er moest toch nergens naartoe. Ja, wat wil ze nog meer? Je hebt afstand van alles en iedereen. En dan kun je toch niet een ding doen. Ja, want als je dit vergelijkt met een flatje driehoek achter ergens in de stad, Wat er me niet van. in deze tijd. Ja. Nou, geef me dit maar. Wat kent ze hier allemaal? Wat kent ze allemaal? Daar is de kruidentuin. Daar zien de rozen. De kiepen. Daarachter hebben we een lap grond voor. Ben ik net klaar met frezen. Dat is eigenlijk voor alles wat er rondom gaat. Piepers, boenen, noem maar op. En in den hoek, ja, daar ligt nog een bult hout. En op die mei, hè? Ja. Nou, we hebben net even stond te kijken. Dat duurt ze reuze secuur. Oh, ja. Klaar wat aan. Klaar we aan. Dan moest ik me toch even vertellen, wat doen die twee enorme spiegels op dit kleine trekkertje? Want dan zal ze hier toch weinig te maken hebben met mensen die erin willen halen of zo. Ik riep met dat ding van hier uit naar mijn schoonmoeder, wat een tractor staat. Ah, En dan is het wel handig om achter me te kunnen kijken. en schoonmoeder woont in? Gewoon een beetje. In de Kronenberg.
Maar dit is, daar moest ze geen heus mee hebben, denk ik, hè? Nee. Als hij met de weg op giers. Nee. Schoonvader, schoonmoeder, dan betekent dat de dochter ervan, dat die bij dich huurt. Ja. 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 En wie heet die? Mieke. Mieke. En dich bist? Ruud. Ruud. En hoe is Ruud aan Mieke gekomen? Of is het andersom gegaan? Toen in Zerum nog de Maraboe was. Oh, Vroeger. Ja, God, echt ja. vroeger. ja, daar ben ik ook nog wel eens geweest. Oh, wie? Had ze door niet ook bij de Maraboe, had ze door niet ook een aparte cocktailbar? Wordt dat niet in de Maraboe ook? Of wordt dat de Steeg? Dat was de Steeg. Dat was de Steeg. Ja. Maraboe heeft ze meer het rock en een beetje het huisgedeelte. Ja. Hoe steek rock of house? Rock. Rock. Ja. En dan een voorkeursartiest? Ja, nee. Nee? Nee. Niet of ze is Metallica of... Ja, natuurlijk, die zijn altijd goed. Maar ja, Het stevigere werk. ja, als je het even kent. En dus, dich kwam door in een gries verleden, kwam zich door Mieke tegen. Ja, daar hebben we hier eens een half uur achteraan moeten wandelen. Oh, Voordat ze uiteindelijk zeiden, nou vooruit dan maar. dat wordt met horster nuchterheid wordt dat zo gezag. Een half uur erachteraan gewandeld. En waar ze toen een soort van medley wat hij met haar had? Of hij ze zoiets van, de Rute is toch wel leuk? Voor mij was in eerste instantie meer een buk van de gezanen gaf. Oh, oké. Dus, maar ja, we zien toch elkaar op die plekken. Ja. Wat is er leuk aan Mieke? Het ganse meetje. Ja? Ja, zeker. Oké. Heb je ook kindjes? 2. Een jong van 20, Koos. En een dochter van 18, Lisa. Koos. Ja. Hoe komt ze aan Koos? Het is vernoemd naar mijn opa. Oh. Want dat is een naam, de huurt ze hier niet zo druk. Nee, klopt. Was opa dan een bijzondere mens? Voor mij altijd. Ja? Ja. Ja, een slotenmaker. Een alleskunner. En ja, een goede man. Een goede man. Ja. En een goede mens blijft altijd leven. Ja, zo is het. In ieder geval met naam. Ja. Daarom. Hey, en nou ja, dan heb ik de kinderen een beetje in de leeftijd zoals ik ze ook heb. Dus dan best ik rond de 50. Bijna. Wat doe je hier op een Door de week vandaag. door de weekse dag aan het begin van de middag? Dat kan ze zich permitteren. Laat me het erop houden. Mijn baas waren te veel coronagevallen. En die had zoiets van iedereen die het nog niet heeft gehad. Gang naar huis, laat je voor 4 dagen testen. En kom dan over werken. Oh, dus er was een soort van uitbraakje eigenlijk. Ja, er was een uitbraakje. Oké. En goed, zeker van de onzekere. Wat een verstandige man. Ja, dat vond ik ook. Maar liet het bedrijf dan ook gewoon plat eigenlijk? Nee, want er zijn er een aantal die hebben al een spuit gehad. Er zijn er die hebben corona gehad. En die kunnen gewoon gaan werken, want die zien zo lang immuun. Ja. Zeggen ze. Dus het bedrijf draait door, alleen lieger tempo. En zit ze hier nou met behoud van salaris? Dat merk ik vanzelf wel. Oh, dan mag ze zich niet zo druk in. Nee, baat er toch niet aan. Wat, zo is dat. Wat voor werk doet ze? Poederkoter. Ah! Oké. En dan specifieke dingen? Hekjes, velgen van auto's, Deurkrukken, deurkrukken. ja, lantaarn, peul, alles wat er omheen hangt. Komen er dan ook veel mensen naar dicht toe die zeggen van Ruud, ik moet wat gepoedercoat hebben? Nee, Nee? dat begin ook niet aan. Nou, want dat is het einde zoek. Ook dat. Maar we hebben het druk zat. Dus Ja, en in de Vrientitische hees ik zit ik... ja, zie hier.
Hey, en Mieke, komt die hier ook hier? Ja, Ja? ja, die is nu werken. Maar ik kan me voorstellen dat als het een beetje lekker weer is, dan zit ze gauw genoeg heen, denk ik. Ja, zeker. Maar zien die kindjes van de glijbaan afgegaan? Nee, Nee? nee, dat is van de buurman. De buurt er helemaal bij. Oh, dat huurt er helemaal bij. Nee. Oh, ja, inderdaad, er staat een hek tussen. Ja. Hesse Toezentuin. Ook, maar daar zit ze vol met auto's, motors en... Nee. Dat is ook een hobby van dich. Ja, helaas wel. En dan praten we over auto's hoe een Gries verleden ook. Ja. Al de uitekjes. Al de uitjes, Motors. al de motortjes. Ja. En ziespannen. Waarom zie je spannen? Omdat we onder andere de MA-run rijden, Ah. Zavelbergrun, Sint-Jozefrun en enige per jaar rijden we ook nog de Zeelandia-run. En dat is met mensen met een beperking. Juist. En dan tanks zich ook even energie bij. Ja, dat is ook geweldig. Ja. Dat is, Leuk man. ja. Nou, tot slot, ik zie dat dit aardse paradijs van zo ongeveer alle gemakken is voorzien. Want zie ik toch nou een toilethuisje erachter? Ja, een Ja. Dixie hier er ook bij. Ja, en wie maakt de Dixie leeg? Ik ben ook bezig met er een soort zuigpomp voor te maken. Dat is toch wel shit.